De VN slaat alarm. De voedselprijzen zijn flink aan het stijgen. En dat doen ze al 11 maanden achter elkaar. En het is niet voor niks dat hulporganisaties 4,6 miljard euro vragen om de honger in de wereld te bestrijden. En volgens de Wereldbank heeft corona ervoor gezorgd dat 150 miljoen mensen nu in extreme armoede zitten. 1 op de 10 mensen heeft altijd honger omdat er te weinig te eten is. Sinds de jaren 60 stijgen de prijzen, maar we zitten nog niet op het recordniveau van 2011, maar wel op de hoogste stand sinds 2014. Begin vorig jaar daalden de prijzen licht door corona, maar sindsdien gaat alles omhoog in de categorieën die de VN bijhoudt. De prijs van suiker is het hardst gestegen. Dat komt onder meer doordat er problemen zijn met de oogst in Brazilië. En dat land is de grootste suikerexporteur van de wereld. En ook bij de graanproductie zijn er problemen. Er wordt veel minder geplant in de Verenigde Staten. En bovendien zijn er zorgen over de kwaliteit van verschillende graansoorten in Argentinië, Brazilië en de VS weer. De maïsprijzen zijn daardoor met 5,7% gestegen. De prijzen van gerst en de prijzen van tarwe zijn vorige maand nauwelijks gestegen, maar die liggen nog altijd 27% en 17% boven de prijzen van een jaar eerder. Nou, welke portemonnee kan dit bijhouden? En bovendien is het probleem ook niet zomaar opgelost op het moment dat er bijvoorbeeld meer gewassen worden geteeld. Want de economie is aan het herstellen en dus stijgt de vraag en de prijs. Door corona stond het vrachtvervoer onder druk. Daar komt nog bij dat de olieprijzen stijgen en daardoor wordt het transport ook weer duurder. En natuurlijk niet te vergeten het weer. Neem nou de winterstorm in bijvoorbeeld Texas. Daar is voor vele honderden miljoenen aan schade. En dat is nog maar één gebied. NBC heeft voor de Verenigde Staten de verschillen op een rijtje gezet. Nou, 12 eieren waren in oktober vorig jaar $2.46. Nu zijn die 23 cent duurder. Een pond kipfilet kostte $3.20, dat is nu 16 cent duurder. En een brood kostte $2.68 en dat is nu 12 cent meer. En deze prijzen zijn natuurlijk niet voor iedereen een probleem, al zal iedereen het wel merken in de portemonnee. Maar als we iets weten uit het verleden, is dat hoge voedselprijzen voor onrust en opstanden zorgen. Vond u dit een interessante video? In de app van RTL Nieuws hebben we nog veel meer van dit soort uitlegvideo's.